Ahoy publiek. Voor alle duidelijkheid, ik ben niet de Dolfijntjes, ik ben maar het vuurprogramma, dus dat je niet mist. Ik ben Steven H. Ik ga erom in vliegen met het eerste nummer, het gaat over een mislukte versierpoging. Kan ik je vertellen van wat dat er gebeurt? De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkut. En moet niet verder bezig, het zit nog vers aan mijn geheugen. Terwijl je ook maar in de keer, wat dan vind ik niet zo mooi. Vind de kern van in de dag, meer reputatie in kijk. De kern van in de dag, meer fascinatie in kijk. Voor het vrouwelijke slag, de ongelofelijke pracht en mysterieuze macht die mij al verre versmacht. Ik ben geïnteresseerd, ik ga dan blijven eraan. Ik ben geïnteresseerd door het niet om mijn verhaal. Over eenzaamheid en kou en verlangen en verdriet. De ware liefde onontgonnen gebied voor mij. Maar ik kan niet blijven klaar, want soms komt er vraag van vrouwen die zien zitten naar haar lokte met succes. Of vallen te verdurgen, enfin geen stress, kan nog haar geen stress. Er staan niet veel voor, dat verhaal ontwikkelt niet. Dat woensdag achternoen en het train dat ging. Ik zet het nog op school, dat een jaar of 4 leeg. Roep ze mee in bende en ik lag een steen en beeld. Het vak ben ik vergeten, want dat doet er echt niet toe. Hoe was een theemoren en ik ben al redelijk moeders met een weerstand dat verzwakt. Onthoud dat zeker hoe, anders kan het niet verklaren dat ik doe wat ik doe. Ik ben rustig aan typen, analyse, rapportering. De concentratie is enorm, maar grudde de ontbering. Blijkbaar bij iedereen en niet alleen bij mij. De vrouwen krijgen het moeilijk, maar de redding en al bij. Onder de vorm van mezelf, dat ik het niet verwacht. Hoe erg moet er aan toe zijn dat je zin aan mij smaakt. Dus ik kom me uit de zak vertellen wat er echt gebeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkut. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkut. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkut. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkut. Spannend vent wat er daarna gebeurt. Oké, dat is vrijdagavond. Ideaal voor een keer een dansje te placeren. Stel voor dat je ook meedoet. Dus aan type geconcentreerd lijken neer. En nou met de keer voel ik een ander mijn bed. We laten het nog onder mijn baai en mijn hemden. Ik kan het niet zijn dat ik daarmee instemde. Dus ik vraag aan de mens wat dat hier mee hij. En dat van de gewente en wat wilde hij van mij. Ze zegt alleen Steve, versta dat toen een keer. Mijn handen en ze koud en ik verlang naar meer. Mijn leven is ideaal als stoven en matrassen. Je legt het onder mij en ontkort nog oude vlakken. Ik doe de stress verheen, een massage zie het zit. Ik weet dat moddervetten gaan me daarover een vet. Ik heb gerefuseerd, maar zie me liever niet. Vooral ook omdat de groepstek kwam met 3. Dus dat is mijn verhaal en dat is er te gebeurd. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. Spannend vent wat er daarna gebeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. De laatste keer dat ik een vrouw in jou verkeurt. Spannend vent wat er daarna gebeurt. Merci, merci, merci.